Reetrieders hebben vanmorgen de eerste streken gezet op het ijs van de Riepsterker polder. Het gaat om Leo Schuil, Jochem de Vries en Herman van der Geest. De trein zijn haast altijd de eerste die het ijs in de polder opgaan. Dat ijs heeft op dit stuit een dikte van heeguit 2 centimeter. De rieders zakken er hier en daar ik trog. Bolzert heeft definitief geen scootsie meer in de SKS-zielerij. De familie Meter heeft besloten het eigen familieteken in het zeil te zetten. Er komt nou een nieuwe stichting voor het Bolzerter scootsie. Akrum wordt het nieuwe plak dat de scootsie van de Meters voor commercieel. Die plak namens zal achter op het scootsie komen te staan. Bewoners van de Lijouterwiek het Westeinde hebben vanmorgen op een nieuwe actie vierd. Zien het sloepverkeer in haar buurt. Ik vind ze dat automobilisten er vaak te hut rieden. Neven ze bewoners het dat de arronderen altijd verskate ongelukken laat. Maar verwoen en skeer als gevolg. Juni is helder, letter mist, het vriest matig, rond min 6 graden. Door de onvries in de mist is er kans op gladens. Morgen eerst mist, dan zinnen, volgt er op bewolking. De temperatuur luidt op of krijgt boven 0. De zuideerste wind helpt on, ontkräftig.